Er zijn winners en er zijn ook verliezers bij de verdeling van het subsidieyield van de cultuur in Friesland. De provincie die maakt het op dit tijd bekend waar de komende jaren in aanmerking komt van een pot mooi subsidieyield. En bij het provinciehuis, daar zit collega Wendy Kennedy. Ja, Wendy, ik kan me indenken, het wie een spannende dag voor cultureel Friesland. Ja, klopt het. De organisaties die een aanvraag inzien hebben, die waren van de middag bellen tussen 12 en 4 mij goed nice of mij minder goed nice. Het liep het haast wel op het wachten op die einduitslag voor een examen. En de spanning rond heeg op, zoals bij Doet Boersma van Kunstacademie Friesland. Lieselot, met Doet Boersma van de Kunstacademie. Je hebt geen goed nieuws. Oké, nou dat is helemaal bah. Bedankt. Joep. Hi. Shit. Ja, dat komt het aan bij de Kunstacademie van Friesland. Zij krijgen dus geen yield. Waar krijgt er wel subsidie? Ja, daar binnen zelfs de winners. Doelselskip Ifgi en Greben, die komen van Boeten Friesland, die krijgen flink wat yield. Maar ook het festival, het Oranjewoud Festival, krijgen voor het eerst subsidie. Hetzelfde geldt voor Museum Belvedere op het Jereveen. Dat binnen dus de winners. Ook Pier 21 trouwens, producent van alle jaren stikken, zoals de Emigrant, Skaat, wat dit hier naar teruggeven. Zij zitten ook achter de verhalenjoen. Winners dus, maar ook verliezers. Bijvoorbeeld het Natuurmuseum Friesland, die moeten flink inleveren. En ook het Landbouwmuseum in Friesland, die krijgen helemaal niet meer. Wil ze altijd wel wiswingen van een subsidie. En hetzelfde geldt voor Friesland Pop, die krijgen ook helemaal niet meer. En dat kwamen hut om. Ja, dat is een klap in het gezicht, zeg maar. Zo voelde het eigenlijk wel. En we zijn al 30 jaar zeg maar, de provinciale popkoepel. En vervoeren in die zin ook een belangrijke functie. Niet alleen hier, maar ook in het hele landelijke netwerk. Ja, dat is nou in één klap weg. Dus waren we echt wel verrast, verbijsterd, kwaad eigenlijk. Ja, dat. Zo. Ja, want je krijgt net wat minder, maar gewoon helemaal niet meer. Nee, dat is afgelopen. Ja. Net verwacht, denk ik. Nee, dat hadden we niet verwacht. Nee, dat had ik ook echt niet aan zien komen. Ook geen signalen oppikt, links of rechts. Nee. Ja, we hebben die grote verschouwingen dus. Maar hoe kan het eens dat er zulke grote verorings binnen? Ja, op het bestaande beleid wie een soort kritiek, omdat het eigenlijk al heel veel dichttimmeren wie en dat er voor nieuwe initiatieven haast geen rond te wie. Maar binnen de laatste jaren in Friesland een heel soort nieuwe dingen bijkomen. Dus de provincie had het al jaren verloren. Elsen hier mocht een aanvraag van. En een externe commissie die had al deze aanvragen beoordeeld. En dat is echt nieuw, want voorheen wie het de provincie die het eigenlijk bepaalde wat krijgen zou. De provincie had het hele advies oernomen. De adviescommissie daar echt in volgen. En die het om fiscale redenen van fiscale instellingen zijn. Ja, soms is de artistieke kwaliteit gewoon net heeg genoeg of het is net onderscheidend genoeg. Nou, en dat ben best wel hudde bjatskippen. Dat kan ik me heel goed vaststellen. Maar wij willen heel graag in provinciale steden, wie dat ik heel duidelijk in begin dit hier, een sterk artistiek, maar ik een alsidig keusbeeld deel zetten in uw provincie. Mooi sterk, mooi Fries verhaal. Ja, en dan komen deze keuzes daar het beste buiten verf. Ja, nou zit er ook eentje bij dat wie Ivy en Graben, dat is een soort van doerszelskip. Is dat een Fries zelskip? Nee, dat is net een Fries zelskip, maar het is een zelskip dat wel heel erg zich verbonden viel met de Friese cultuur, met het Friese dwannen, het Friese litten. En ik vind het nogal wat zezen dat een zelskip dat uit een oorpad van Friesland komt, uit een oorpad van Nederland komt, zei: wij willen in Friesland omdat hier zo'n mooie manier van leven is en hier zo'n fijn klimaat is. Ik van meesken en interesse. Ja, grote verschouwingen dus, Wendy. Vies nou eens dat er met deze verdeling dat er genoeg ruimte is voor jonge en nieuwe makkers?
Zeker, ook festivals binnen waarom te vinden. Maar ook bijvoorbeeld de jeugdcultuurskwallen Het Achterland. En ik sta hier met de directeur Adriaan Groffen. Ja, Jim krijgt nou elk jaar €100.000 de komende 4 jaar. Ja. Je besteedt nog maar correct. Je bent heel blij, denk ik, of net? Ja, enorm. Ja, dit is het nieuws wat je wil krijgen natuurlijk. Ja. Ja, hier hem dit toch van tevoren, dat je hem alles krijgen zongen? Nee, nou ja, dat is heel moeilijk te zeggen natuurlijk. We hadden het natuurlijk gehoopt. En ja, het hele team heeft heel veel vertrouwen gehad natuurlijk in het plan wat we hebben ingediend. Dus ja, dit is gewoon hard werken, trots zijn op het team en ja, dan is dit het resultaat. Ja, want je zit in het oude melkfabriek in Burgum. Wat kunnen je hem nou doen met het geld? Nou, we kunnen een hele hoop doen met dat geld. Er is nu een mooie basis waarmee we workshops binnenschools en buitenschools kunnen gaan opzetten. We kunnen een verdiepingsprogramma verder uitbouwen. Dus ja, we kunnen nu een hele hoop doen om cultuur en theater bij de kinderen en jongeren in Noordoost-Friesland te krijgen. Ja, want je richt je hem echt op Noord-Friesland, want hij ziet echt nog een zwart god. Ja, zeker. Er is wel wat natuurlijk. En je hebt natuurlijk partijen als de Woordzang die vooral op het muziekgebied heel actief zijn. Maar echt op theater en creativiteit, ja, zagen wij toch echt wel een leemte. Ja, want je doet nog meer als theater, toch? Ja, zeker. Ja, het is zowel acteren, maar ook een kijkje krijgen van wat gebeurt nou eigenlijk achter de schermen, decorbouw, financieel, hoe run je nou eigenlijk een voorstelling, een productie. Dus ja, het is het hele plaatje. Oké, nou, mooi nice dus. Adriaan Groffen van jeugdcultuurskwallen Het Achterland. Ja, de persconferentie is op het stuit nog ondergang. Alles komt naar de boeten. Het maakt het heel wat los in cultureel Friesland, denk ik. Ja, er zullen nog een soort reacties komen. Dat is al je te zien bij u op de website of te luisteren op de radio of te zien op televisie.